Niet alleen de dieren en het water van de Westerschelde moeten onderzocht worden op het schadelijke PFAS, ook de Zeeuwen zelf. Hier achter de dijk wonen ook mensen. En ja, wat de SP betreft gaan we daar ook gelijk aan de gang. En verder vandaag. Vluchtelingenopvang in oude marinekazerne. En haardhout is niet aan te slepen. Goedenavond. Het onderzoek naar de aanwezigheid van PFAS in het bloed bij Zeeuwse bloedbanken is een opmaat naar een groot bevolkingsonderzoek. Dat denkt de SP in Provinciale Staten. De provincie gaat nu eerst op aandringen van de SP aan de GGD vragen om bestaande bloedmonsters te onderzoeken op PFAS. En inmiddels willen ook de Zeeuwse boeren meer onderzoek. De SP is blij dat het onderzoek naar PFAS in de Westerschelde is gestart. Maar daarmee vergeet volgens de socialisten de provincie ook onderzoek te doen naar PFAS in Zeeuwen. Eindelijk zijn ze zover dat ze hier de boel gaan onderzoeken, de vissen en de zeegroenten. Maar hier achter de dijk wonen ook mensen. En ja, wat de SP betreft gaan we daar ook gelijk aan de gang. Rondom de 3M-fabriek bij Antwerpen, die jarenlang illegaal PFAS loosde, is al uitgebreid bloedonderzoek gedaan. Bijna 2/3 van de omwonenden van die fabriek heeft zoveel PFAS in het bloed zitten dat ze er op lange termijn gezondheidsklachten van kunnen krijgen. Van Une verwacht ook bij Zeeuwen die rondom de Westerschelde wonen hoge concentraties PFAS te vinden. Kan niet anders. Als het al zoveel jaren bezig is. Mensen leven hier met de natuur. Kan niet anders. Als de vermoedens van Une bewaarheid worden, is er volgens de SP maar één logische volgende stap. Een groot bevolkingsonderzoek. Ik heb deze tussenstap voorgesteld om in ieder geval aan te tonen dat het nodig is. Hè? Als er in de bloedmonsters verhoogde PFAS zitten, ja, dan zullen ze moeten. Hè? Ook de ZLTO is voor meer onderzoek naar de herkomst van PFAS in de Westerschelde. Al kijkt de boerenbelangenorganisatie verder dan alleen de gevolgen voor de volksgezondheid. Wij maken ons ook zorgen over de vraag, is dit nu alleen bij 3M? Of is dit het topje van de ijsberg? Hoe zit het met de vergunningen van al die andere chemische bedrijven? Volgens de ZLTO geeft deze kwestie nog maar eens aan dat er goed gekeken moet worden naar wat we precies met de Westerschelde willen. Dat er zoveel te doen is over die dubbelfunctie van de Westerschelde. Enerzijds een vaargeul, anderzijds een natuurgebied. Dat wringt al. En dan blijkt dat daarbovenop dat het dus ook nog eens jarenlang stelselmatig chemisch afvalwater geloosd is. Ook door de Antwerpse industrie. Onbegrijpelijk. En dat zou ook echt een halt toegeroepen moeten worden. Totdat dat gebeurd is, is het volgens Baken zaak om ervoor te zorgen dat er geen Westerschelde water in de polders komt. Vlissingen gaat 350 asielzoekers opvangen in de oude marinekazerne aan de rand van de stad. Het gaat om noodopvang van 1 januari tot 1 juli, een half jaar dus. In deze lege marinekazerne, waar ooit de marinierskazerne zou komen, wil Vlissingen 350 asielzoekers opvangen. Na de Zeelandhallen in Goes en het ZEP-terrein in Middelburg is Vlissingen dus de derde plek in Zeeland waar dat gebeurt. We hebben in Nederland natuurlijk een groot tekort aan opvangplekken voor asielzoekers op dit moment. Zeker sinds september, oktober en de verhoogde instroom uit bijvoorbeeld Afghanistan komen we heel veel plekken in asielzoekerscentra tekort. En daarom is er behoefte aan noodopvang. En met deze 350 plekken kunnen we ook in Vlissingen tijdelijk helpen dat probleem op te vangen. Bij deze groep van 350 asielzoekers is het voor de gemeente Vlissingen nog niet duidelijk om wat voor soort mensen het gaat. Gaat het bijvoorbeeld om alleenstaande mannen of gaat het om gezinnen? De locatie ligt in ieder geval in industriegebied en dat is reden voor de gemeente Vlissingen om aan het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers, te vragen om echt heel veel oog te hebben voor de veiligheid van de asielzoekers die dan bijvoorbeeld niet over industrieterreinen gaan lopen. Hoewel de kazerne nu leeg staat, lijkt het met al zijn faciliteiten die er natuurlijk nog steeds zijn, zoals kantines, zoals sportterreinen, juist uitermate geschikt voor de tijdelijke opvang van asielzoekers. Veel beter dan de crisisnoodopvang die er nu is op het ZEP-terrein in Middelburg en in de Zeelandhallen in Goes.
Hoek heeft een nieuwe trainer gevonden voor de rest van het seizoen. De Belg Steven de Groot. Vanaf morgen gaat hij aan de slag en hij zit zaterdag al op de bank bij de thuiswedstrijd tegen Terlede. De Groot coachte meerdere clubs en jeugdteams in België. Dit kleine bootje wordt de komende jaren voorzien van allerlei technische snufjes, zodat het uiteindelijk zonder schipper kan varen tussen het station van Vlissingen en de binnenstad. Vandaag werd in de Dokhaven het startsein gegeven voor het project. Vooral aan de bovenkant van het bootje gaat veel veranderen. En aan de binnenkant, nou dat gedeelte aan de binnenkant gaan we niet zien, maar aan de bovenkant wel. Daar komen camera's op te staan, daar komt een radar erop te staan, er komt LiDAR op te staan. Er zijn allerlei technieken nodig om er uiteindelijk voor te zorgen dat er om dat bootje heen gekeken kan worden door de technologie. Normaal wat door een mens wordt gedaan, maar nu door de computer eigenlijk. De komende 2 jaar zal er vooral veel worden getest. Nou, in die experimenten gaan we ook zorgen dat er iemand altijd kan ingrijpen. Dat gaat veilig gebeuren. Maar zeker voor het gedeelte waar straks niemand meer nodig is om de boot te besturen. Nou, willen wij zorgen dat we de technologie klaar hebben, zodat dat kan gaan plaatsvinden. En dan kan iedereen die dat wil er zo mee wegvaren, als een soort watertaxi. De SP op Tolen heeft vragen gesteld aan BMW over de lampen op appartementencomplex De Zeester in Gorishoek. De partij vindt ze veel te fel en omdat ze 24 uur per dag aanstaan, zou dat de natuur verstoren. En dat betekent dat het over die hele oude polder, de Scherpenisse polder, de oudste polder van het eiland, waar bovendien een prachtig natuurgebied ligt, de Tureluur, waar duizenden ganzen en andere vogels verblijven. Ja, dat straalt erop uit. En ik denk dus dat dat ook voor de dieren die in de polder zitten, in dat gebied zitten, heel slecht is. Dat hun dag- en nachtritme in de war raakt. De oplossing is volgens slagers simpel. Nou, het moet gewoon om 11 uur uit. En als het even kan, zouden ze moeten dimmen, om het zo maar te zeggen. Vandaag op Wereldprematurendag heeft Amber Bontekoe uit Burghaamstede een wens. Betere begeleiding voor vroeggeboren kinderen totdat ze 18 jaar oud zijn. Ze is zelf veel te vroeg geboren en ondervindt daar nog elke dag de gevolgen van. Dit is Amber, net een paar dagen oud. Ze kwam ter wereld met 24 weken en 6 dagen en woog zo'n 600 gram. Zij overleefde de vroeggeboorte, haar tweelingbroer Jesse niet. Ze heeft veel geluk gehad, vindt ze zelf, maar heeft nog elke dag last. Van extreme moeheid tot het moeilijk kunnen overzien van situaties. Ik had voor mezelf al vrij snel de realisatie dat de klachten die ik had wel eens door mijn ontstaansgeschiedenis konden komen. Alleen vroeggeboorte is voor veel mensen niet meer dan alleen een woord. En veel mensen realiseren zich niet dat ook al is het 20 jaar geleden of 30 jaar geleden, dan kun je daar nog steeds dagelijks gevolgen van ondervinden. Ja, dit ben jij. Ja. Dit ook. Dat ben jij ook. Toen Amber geboren werd, was de zorg nog vooral gericht op het overleven van die kleine kwetsbare kindjes. Over mogelijke gevolgen voor later was toen nauwelijks iets bekend. Dat is ergens ook wel logisch, want er waren gewoon geen volwassen prematuren. Dus wij hebben dat eigenlijk zelf moeten ondervinden. We waren er natuurlijk alert op dat er iets zou kunnen gebeuren. En wat we vooral merkten is dat haar tempo vrij laag lag. Het duurde wat langer voordat ze kon lopen en het duurde wat langer voordat ze zindelijk was. De grootste problemen kwamen vooral op het moment dat Amber zelfstandig moest worden. En wij merkten dat dat niet goed lukte. Toen hebben we echt aan de bel getrokken. Dat deden we trouwens sowieso hoor, want we hebben al heel wat specialisten gezien. Van ja, er moet echt iets gebeuren, want zo gaat ze het niet redden. Omdat er weinig rekening werd gehouden met de obstakels, omdat ik er zelf ook nog niet echt woorden voor kon vinden, maar wel heel erg veel voelde, dacht ik, nou ja, weet je, als ik dan maar gewoon doe alsof het goed gaat en ik ben blij en ik ben vrolijk, dan kom ik er wel. En dat heeft een tijdje gewerkt. En op een gegeven moment werd dat een masker. En dat brak me op, omdat ik niet geholpen werd en niet gezien werd. En zodoende heb ik klachten opgebouwd en daarvoor ben ik inderdaad opgenomen geweest. Om alles te verwerken begint ze een blog. Met Klein Meisje maakt een reisje, geeft ze aandacht aan de gevolgen van een vroeggeboorte, legt ze contact met lotgenoten en pleit ze voor een specialistisch team. En met name dat de nazorg wordt uitgebreid. Zodat als je dan ook nog op latere leeftijd vragen hebt, dat je naar een team van artsen en specialisten toe kan met je vraag. Met dan dus inderdaad ook wel de hoop dat je geholpen wordt, gezien wordt en begrepen wordt. Voor Amber had dat het verschil gemaakt. Toch kijkt ze vooruit en is ze trots op waar ze nu staat. Al voelt ze zich met momenten nog zo klein en kwetsbaar als toen.
Bijna 1 op de 10 baby's in Nederland wordt te vroeg geboren. En op 17 november wordt extra stilgestaan bij alle vroeggeboren kinderen en bij de baby's die het niet gered hebben. De open haard aansteken in plaats van betalen voor duur gas. Voor veel mensen is dit een goedkoop alternatief en dat merken ook de houthandelaars. Arco den Boer uit Nieuwerkerk bijvoorbeeld maakt lange dagen en zijn voorraad is bijna op. De vraag naar hout is ongeveer met 300% gestegen. Afgelopen maand heb ik meer verkocht als vorig jaar in 3 maanden, zeg maar. Er staat nu nog een krappe 100, 150 kuub. Dat begint wel heel dun te worden. Ja, ik heb ongeveer ruimte voor een 500 kuub opslag, zeg maar. Maar dat is nu eigenlijk wel te klein. Om aan de vraag te voldoen moet de houthandelaar een nieuwe voorraad inslaan. Hij haalt het hout voornamelijk uit Estland, Letland en Litouwen, maar de importprijzen zijn dit jaar flink gestegen. Dat heeft grotendeels met corona te maken, dat houtzagerijen een poos dicht zijn geweest en personeelstekort. Die kunnen nu de vraag maar nauwelijks aan. Dus ja, dat drijft ook de prijzen weer op. Plus de transportkosten naar Nederland die zijn fors toegenomen. Echt wel met zeg maar €900. Dat komt doordat er weinig retourvracht is. Toch hoeft het haardhout niet per se uit Oost-Europa te komen. Bewijzen deze jonge studenten die jaarlijks op zoek gaan naar omgevallen bomen in het bos vlakbij Wolvaartsdijk. Ik denk dat we in het jaar zo'n week of 3 aan het zagen zijn of zo, misschien, ja, zoiets. En dan kijken we gewoon, ja, zijn er omgevallen bomen? Zo ja, dan doen we ze klein maken. Zodat de natuur ook weer zijn gang kan gaan, zeg maar, zonder dat de bomen in de weg liggen. En de wandelpaden blijven vrij. Op die manier verdienen de jongens een zakcentje bij door het hout als haardhout te verkopen. Dat lijkt misschien illegaal, maar dat is het niet. Dit bos is van Daan Redmeester, dat is een goede vriend van me. En hun hebben thuis ooit dit bos hier gekocht. En zodoende kunnen we hier zagen. De schijven gaan mee naar de boerderij waar ze in stukken worden gehakt en nog een jaar moeten drogen voordat ze verkocht kunnen worden. De vrienden doen dit als hobby naast hun studie, maar vissen wel in dezelfde vijver als Den Boer. Toch ziet hij geen problemen en kan hij het juist wel waarderen dat de jongens dit ondernemen. Ik vind dat op zich wel leuk. Zo ben ik zelf ook begonnen. Ik bedoel, je zaagt een boom om en ja, wat doe je met het hout? Nou ja, laten we het maar klein hakken en dan zelf in de kachel. En dan heb je zoveel dat je denkt van, oh, misschien kan ik het wel verkopen. Zo ben ik 13 jaar terug ongeveer ook begonnen. En ja, mijn insteek is ook niet om heel groot te worden. Maar om ook plezier in mijn werk te hebben. En ik bedoel, dit is uit hobby ontstaan en dat is gegroeid en gegroeid. Maar het hoeft niet boven mijn hoofd te groeien. Dus in die zin ben ik er wel blij mee dat er ook andere aanbieders zijn. De jongens hakken zich 3 maal in de ronde, maar zijn afhankelijk van de omgevallen bomen en kunnen momenteel ook niet aan de vraag voldoen. Die bomen liggen om, we ruimen ze op en daardoor hebben we wat haardhout. Maar genoeg hebben we zeker niet. Mocht je de houtkachel willen aanzetten, dan toch maar snel bestellen. Anders zit er niets anders op dan betalen voor het gas of ouderwets een warme trui aantrekken. De dag begon bewolkt met hier en daar een beetje regen. Maar daarna werd het toch nog vrij zonnig met temperaturen rond 12 graden. Morgen wolkenvelden en kans op wat lichte regen. En tot zover Zeeland Nu. Graag tot morgen. Een hele fijne avond.